Weet je waar ik zin in heb vandaag? In Surinaamse doxa. Doxa, wat is dat? Doxa is Surinaams voor eend. En als het lekker is klaargemaakt met masala kruiden, een madame Jeanette pepertje, uien, knoflook. Joh, dat is zo lekker. Lekker om op te eten met een rotipannenkoek bijvoorbeeld. En die rotipannenkoek, die rotiplaat, die gaan we niet zelf maken. Ik kan het in ieder geval niet. Die heb ik gewoon gekocht in de vriezer bij de toko. Die eend kun je ook kopen bij de toko, hè? Of bij een goede poelier. En mocht je daar nog niet aan kunnen komen, ja, dan kun je ook wel gewoon een kip nemen. Dat is ook gewoon lekker. Verwarm de oven voor op 150 graden. Ik ga eerst die eend in stukken snijden. Ik weet niet helemaal precies hoe ik ermee moet beginnen, maar ik begin maar eens door de borstkas open te snijden. Met een gekarteld mes. En dan kan je een beetje zagen. Zie je, dan hem zo open. Ik snijd hier 2 pootjes af. De vleugels haal ik eraf. Die ene borsten zitten hier, hè, op die ribbenkast. Die ga ik nu afsnijden. Wel met alle botten en al. Dus het is niet zo'n ene borstje uit de winkel. Zo, het achterstuk heb ik afgesneden. Nou, dit pak ik in zijn geheel mee. Zie je, dan is de eend geportioneerd. Snipper ik een grote ui. Zet ik in een grote braadpan een scheut olie. Ga ik in die olie de ui fruiten. Ondertussen pers ik 6 steentjes knoflook uit. Doe ik met deze handige knoflookpers. En voeg ze maar toe. En dan een madame Jeanette pepertje. Die zien eruit als kleine gele paprikaatjes. Maar het smaakt echt wel heel wat pittiger dan een paprika. Je mag zelf weten of je die zaadjes eruit haalt. De madame Jeanette peper die is erg pittig, dus ik kan me voorstellen dat je dat eruit wil halen. Ik haal een beetje van de zaadjes eruit. Maar ik laat ook een beetje zitten. Hier. We snijden dan die madame Jeanette peper in hele kleine stukjes. Je ruikt gewoon de pittigheid als je dit aan het snijden bent. Hele scherpe geur heeft dat. Roer het maar een beetje door. Dan gaan we een beetje kruiden. Ik heb in de toko deze doxa masala gekocht. Doxa, hè? Dat betekent eend in het Surinaams. Dus die is er speciaal voor bedoeld. Maar mocht je deze niet kunnen krijgen, je kunt bijna overal deze Hindoestaanse masala krijgen. Ja, en die is ook prima te gebruiken natuurlijk. In ieder geval, wat je ook gebruikt. Ik voeg van die masala 3 eetlepels toe. Zo, roer er maar een beetje doorheen. Laat een beetje meefruiten tot de geuren vrijkomen. Voeg 1 theelepel komijnpoeder toe. En een theelepel zwarte peper. Doe het ook maar even er doorheen. Heb ik hier 2 van die kleine Maggi bouillonblokjes. Die verkruimel ik met mijn handen. En die voeg ik ook toe. Een eetlepel tomatenpuree gaat erbij. En dan een scheutje gekookt water. Om te zorgen dat die kruiden niet gaan aanbranden. Vind je dat nog maar eventjes goed. Ga ik die stukken eend even een beetje zouten. Strooien we aan alle kanten een beetje zout. Hè? En dan mag je die stukken eend in de saus leggen. Dan gaan we even goed door elkaar mengen. Dat alle stukken eend
met die saus bedekt zijn. Schenk er nog een klein scheutje gekookt water bij. Dat het wel voldoende vocht heeft om te stoven. En dan zet je die pan met eend zo'n 1,5 uur à 2 uur in de oven. Die we op 150 graden hebben voorverwarmd. Zodat die eend helemaal lekker mals is en aan elkaar valt. 1 hour later. Dus zo halverwege de bereidingstijd van de eend alles een beetje om. Dan krijg je bij je roti in Suriname bijna altijd een aardappel kousenband masala geserveerd. Kousenband, dat is een hele lange sperzieboon, zo noem ik het maar. Die kan je wel vinden in toko's of op de markt zie je het soms. Maar ik maak me vandaag een beetje makkelijk. Ik gebruik gewoon een zak gebroken sperziebonen. En is ook hartstikke lekker. Die aardappelmasala heeft bijna dezelfde kruiding als de eend die we net hebben voorbereid. Ik snip er weer een ui. Zet ik weer een scheutje olie in een pan. Zo, fruit die uit maar in de olie. En dan snijden we 2 teentjes knoflook fijn. En dan voegen we ook maar die knoflook toe. Een volle eetlepel Hindoestaanse masala. En een theelepel komijnpoeder. Een bouillonblokje. En nog een eetlepel van die tomatenpuree. En die hadden we trouwens toch wel open gemaakt. Doe het allemaal even door elkaar. Laten we lekker fruiten. Voeg een klein scheutje water toe, zodat die masala niet gaat verbranden. Schil ik een kilootje aardappels. Snij dan die aardappels in kleine blokjes. En doe dan je gesneden aardappels in de masala. En roer dat er even lekker door. Voeg de zak gebroken sperziebonen toe. Dat roer ik ook even lekker door. Zet de hittebron hoog en ik giet er gekookt water bij. Zodat die aardappels en sperziebonen net onder staan. Breng dat even opnieuw aan de kook. Zodra dit kookt zetten we de hittebron wat lager. En dan laten we het een kwartiertje rustig pruttelen. Kook een paar eieren in 5 à 7 minuten hard. Zo, die eend is klaar en gaar. Ik heb mijn rotiplaten heb ik even in de magnetron opgewarmd. Die leg ik zo op mijn bordje. Die doen een paar lekkere scheppen aardappel, sperziebonen masala bij. Leg zo een paar stukken van die eend leg ik erbij. Pootje en een vleugel heb ik hier. Eitje wat we hebben gekookt, dat snij ik even in de midden. En dat leg ik er zo bij. Nou, dan is het echt een gerechtje om lekker met je handen te gaan eten. Dan scheur je gewoon een stukje van die pannenkoek af. En dan pak je wat aardappeltjes en sperzieboontjes mee. Ik kan een stukje van die eend eraf plukken. En zo erin leggen. Ja, dan kan je het lekker op gaan eten. Super lekker. Even goed gelukt. Goede Surinaamse smaak. Die doxa masala ook die we hebben gebruikt. Hindoestaanse masala in de aardappels en sperziebonen. Echt lekker joh. Echt zoals je bij zo'n Surinaams eethuisje zou krijgen. Nou ja, ik zou het gewoon eens proberen. Haal zo'n eend bij de toko of bij de poulier. Hou je kruiden bij de toko. En ga het maken. Hartstikke lekker. Je kunt het receptje vinden op travelandfoodblog.nl. Geef een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. Tot de volgende keer hè. Hoi.